Sami zo vandaag. Uitzie. Oké, Rowan, oké. Het is slim. Doe wat slim. 100%. Nice. Oké, het een paar vragen jou hoor. There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. How many didn't? Zij is slim, man. Huh? There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. How many didn't? Wat? Wat? Are you there? Luister mooi. There's 30 cows in the field. 28 chickens. How many didn't? Nul? It was not easy. No. Het is verkeerd. Toen weer een. Waar het 4 poten, maar ik kan niet lopen. Tafel. Tafel, nice. Vooruit. Sami, zo vandaag. Mijn naam is Conry Tokop. Oké, meneer, oké. Het is slim. Nogal zie. Kom maar. No. Dus hij is dom. Eindelijk. Wat zo. Maar waar gaan we mooi een paar vragen jou, no? There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. How many didn't? 30 cows in the field. Wat? There's 30 cows on the field. 28 chickens. How many didn't? Nee, bro. Ik kan dat niet beantwoorden. Het is een makkelijke, Jan. Nou, ze gaan niks even, is dom. Whoa, calm down, Jamal. Don't pull out the 9. Nou, het is kakdom. Kak dom. Kakdom, oké, toen weer een vraag. Weer een vraag. Waar is 4 poten? Maar ik kan nou fucking lopen. Ja, weet je, ik maar dode mensen. Ah, wat? Het is verkeerd. Zo zie je vandaag. Zoe White. Oké, zo weer, het is slim. Anemia niet. Niet meer. Zij is slim. We don't care. Let me tell you. We don't care. Je hoort een paar vragen, jou, no? There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. How many didn't? There's 30 cows in the field. 28 chickens. How many didn't? How many didn't? Hoe moet ik weten? How many didn't? Dat is makkelijk. Stop the cap. Stop the cap right now. Stop the cap. She got the win? Are you stupid? Twee. Zij is verkeerd. Tweede vraag. Waar is 4 poten, maar ik kan niet lopen? Hoe moet ik weten? Die ene is nog makkelijker. Nee, ik weet niet. Oh, ik kan dat doen. Miso, zie je vandaag? Kijk dan. Oké, meneer, oké, het is slim. Soe. Kijk, wat zo. Ik heb een paar vragen voor jou, no? There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. How many didn't? Zeg je? There's 30 cows in the field. 28 chickens. How many didn't? Dat is een makkelijke, Jan. 28. 28. Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit. Het is verkeerd. Tweede vraag. Waar is 4 poten? Maar ik kan niet lopen. Stoel. Een stoel. Sami, zo zie je vandaag? Marcelie. Oké, Maas. Oké, een paar vragen, jongen. Maar wacht, gewoon, het is slim. Kijk, slim. 100%. 100%. Nice. Oké. Hier zijn een paar vragen, jongen. There's 30 cows in the field. 28 chickens. How many didn't? Wat? There's 30 cows in the field. 28 chickens. How many didn't? Ik weet die. Dat is makkelijk. Ik weet die. Nou. Niks. 100%. Sami, zo zie je vandaag? Makkelijk. Oké, makkelijk. Het is slim. Ik is slim, ja. 100%. 100. Nice. Oké, je zijn een paar vragen, joh. There's 30 cows in the field, no? Wat? There's 30 cows in the field. 28 chickens. How many didn't? Zeg je? There's 30 cows in the field. 28 chickens. How many didn't? How many didn't? 2. 2. Hij is verkeerd. Tweede vraag. Waar is 4 poten? Maar ik kan niet lopen. 1000 poot. Sami, zo zie je vandaag?
Ben Johnny Sexton. Okay, Johnny, okay, het is slim. Ja, 100%. 100%. Nice. Okay. Hier is een paar vragen bij jou. There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. How many didn't? Say again? There's 30 cows in the field, 28 chickens. How many didn't? 2010. Zijn we zo zien vandaag? Zeiden. Oké, Jayden, een paar vragen bij jou, no? Maar wacht, hier, het is slim. Dat is slim, hè. Het is dom. Dat is dom. Hou het zo. Maar wacht, maar mooi. There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. How many didn't? What the fuck? Wacht hier. There's 30 cows, no? On the field. And 28 chickens. How many didn't? Hoeveel heet hij? There's 30 cows on the field, no? 28 chickens. How many didn't? Dat is makkelijk. Dat is de makkelijkste, Jan. Stop the cap. Stop the cap right now. Nou ja, nee. Nee, dat is de makkelijkste, Jan. 28 chickens. How many didn't? Dat ding. No, God, please, no! Dat is verkeerd. Next. Sami, zo zien we daar. Zeiden kloeten. Oké, Jayden. Het is slim. Ah. Het is dom. Asia, wat zo. Een paar vragen, joh, no? There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. How many didn't? Zeg je? There's 30 cows in the field. 28 chickens. How many didn't? Boy, ka fokol man. There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. How many didn't? Nee, ik weet het. Dat is makkelijk. 20. 20. Zij is verkeerd. 1. Waar heeft 4 poten, maar ik kan niet lopen. Dat is makkelijk. Ah, ik weet het. Dat is makkelijk. Waar heeft 4 poten, maar ik kan niet lopen. Sambi, zo zien we dag. En met Almakis. Oké, Emma, het is slim. Dankzij. 100%. Nice. Kwaai, maar waarom moet je mooi, no? Yo, laat ik ook hier. There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. How many didn't? Wat? There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. How many didn't? How many didn't? Didn't what? Wat mooi. Ik hoor je. There's 30 cows in the field. 28 chickens. How many didn't? Dat is makkelijk. Daar gaan die hoenders in de field vissen. Nou, There's not gonna be chickens in the field. Are you stupid or something? ook hier. Doe je dat hier. Ik niet te verstaan. Waar heeft 4 poten, maar ik kan niet lopen. Aan tafel. Sambi, zo zien we dag. Ik ben nee. Oké, Devon, het is slim. Bij islam. 100%. 100. Nice. Kwaai. Nice. Maar wat een paar vragen, joh, no? There's 30 cows in the field. 28 chickens. How many didn't? Nothing didn't. I wish I did a real thing. Proper. Nothing. Nice, dat is verkeerd. Tweede vraag. Waar heeft 4 poten, maar ik kan niet lopen. Aan tafel. Tafel. Als je wat een andere video dit. Sambi, zo zien we dag. Samsakina. Oké, masses, oké, het is slim. Ik weet het. Huh? Wie zijn nu? Ja, is een paar vragen, joh, no? There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. How many didn't? Waarom vragen we weer? There's 30 cows in the field. 28 chickens. How many didn't?
Dat is makkelijk. Nee, ik weet het. Weet je niet? De weer vandaag. Waar heeft 4 poten, maar ik kan niet lopen. Zij moet hier een kind. Tafel. Sami, zo zie je vandaag. Kiara. Oké, Kiara, het is slim. Het is slim, 100%. Oké. Maar wat gewoon mijn mooi, no? There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. How many didn't? Huh? There's 30 cows in the field. 28 chickens. How many didn't? Allemaal. Zij is verkeerd. Oké, tweede vraag. Waar heeft 4 poten, maar ik kan niet lopen? Bij tafel. Sami, zo zie je vandaag. Leslie 1. Oké, Leslie, een paar vragen, Jona. Het is slim. Zij is slim, hij is kakdom. Oké. There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. Wat? There's 30 cows in the field. 28 chickens. How many didn't? How many wat? Didn't. Ik weet het. Dat is makkelijk. 2. Zij is hard verkeerd. Tweede vraag. Waar heeft 4 poten, maar ik kan niet lopen? Een slang. Een slang. Waar is een slang? Sami, zo zie je vandaag. Kieuwen. Oké, Kieuwen, een paar vragen, Jona. Maar wacht gewoon eerst, het is slim. Ja, ik is nog zo slim. Het is niet slim, hè. Nou, luister op mij mooi. There's 30 cows in the field, no? 28 chickens. How many didn't? How many? Didn't. Hij voet seks.